Hoi, wat leuk dat jullie er weer zijn. Welkom bij een nieuwe video. Vandaag heb ik weer een Halloween look voor jullie. En een video die ik vandaag aan jullie ga laten zien is een panter look. Ja, ik heb er super veel zin in en jullie kennen mij natuurlijk al inmiddels. Shilling houdt heel erg van roze, dus vandaag ga ik jullie laten zien hoe ik deze panter look heb gemaakt. Ik hoop dat jullie het heel erg leuk gaan vinden en dat ik jullie wat handige tips kan geven. En dan gaan we nu meteen beginnen. Als eerst doe ik mijn paarse lens in, want deze vind ik dus echt zo tof bij deze look passen. En vervolgens neem ik het Cosmic Fixant Palet van Mua. Dan neem ik een blending brush en daarmee neem ik wat van de crème kleur. En dit breng ik aan in mijn crease, oftewel arcadeboog. En je ziet het bijna niet, maar het is wel heel erg belangrijk omdat het blenden van de oogschaduw later gemakkelijker zal maken. Dan neem ik met diezelfde blending brush de lichtroze kleur en deze breng ik ook aan in mijn crease. En dan is dit het resultaat en dit moet je natuurlijk ook aan de andere kant doen. Vervolgens neem ik de fuchsia kleur en hiermee ga ik mijn crease iets donkerder maken. Je kunt dit doen met heen en weer gaande bewegingen en draaiende bewegingen en herhaal dit net zo lang totdat het mooi is geblend. Nu neem je je wc-papier, maar je kunt natuurlijk ook een tissue gebruiken. En deze vouw ik dubbel en leg ik naast mijn ooghoek een beetje schuin naar boven. Het is belangrijk om dit goed aan te duwen tegen de huid en breng nu je oogschaduw aan. Doe dit natuurlijk wel een beetje voorzichtig en daarvoor kun je dus het best deppende bewegingen gebruiken. Als je helemaal tevreden bent met de oogschaduw, dan kun je het papiertje heel voorzichtig weghalen en tadaa! Nou, als dit niet makkelijk is, dan weet ik het ook niet meer. Om oogschaduw super dekkend te maken, kun je je kwast een klein beetje vochtig maken. In bijvoorbeeld gedestilleerd water of met een beetje setting spray. Met deze methode breng ik de donkerpaarse oogschaduw aan op mijn ooglid. Is er wat oogschaduw onder je ogen gevallen? Geen zorgen, veeg het niet weg met je vingers, maar gebruik je voor een waaierkwast, want dan kun je het heel gemakkelijk wegsweepen. Tijd voor wat glans. Ik neem de gouden shimmer oogschaduw en dit tap ik over mijn ooglid. En hetzelfde doe ik met de rood-gouden shimmerkleur. Voor mijn eyeliner gebruik ik de gel eyeliner en een schuin kwastje. En als je dit een beetje lastig vindt, geen zorgen, want je kunt het natuurlijk een beetje oefenen op je hand. Maar dankzij het wc-papiertje, zoals je ziet, heb ik nu ook meteen een soort van guideline voor mijn eyeliner. Dus eigenlijk gaat het aanbrengen bijna vanzelf. Ik maak als eerst het staartje van de wing en vervolgens trek ik de lijn verder naar binnen en kleur ik de wing helemaal in met de gel liner. Daarna breng ik ook nog een zwart oogpotloodje aan op mijn waterlijn. Als je het mooi vindt, kun je ook nog wat van de felroze oogschaduw aanbrengen op je onderste ooglid. En doordat je hier ook nog oogschaduw toevoegt, kun je je ogen optisch groter laten lijken. Verwijder eventuele fallout en dan is het tijd om de vlekken te maken en dat vind ik echt zo'n leuk gedeelte. En ook hiervoor maak ik mijn kwast weer een beetje nat voor een super goede pigmentatie. Ik begin met de fuchsia kleur, hiervan maak ik wat stippen boven mijn wenkbrauwen. En zelf vind ik het voor deze look het mooist om dit mooi symmetrisch te maken. Maar de stippen hoeven niet precies hetzelfde te zijn, zolang ze maar een beetje op dezelfde plek zitten. Dan neem ik de donkerpaarse oogschaduw waarmee ik kleurvariatie aanbreng. Dit zal de look gedetailleerder maken, maar het zal ook een beetje diepte geven. Met een penseeltje kun je nu de vlekken omlijnen. Doe dit met 2 of 3 losse strepen, maar het hoeft niet helemaal aan elkaar vast te zitten. En wat mij altijd heel erg helpt bij zo'n make-up look, is om er gewoon een foto bij te nemen, zodat je die kunt gebruiken als voorbeeld. En dan kun je dus heel gemakkelijk de vlekken namaken. Voor wat extra detail zet ik tussendoor ook nog wat zwarte stipjes tussen de vlekken met de gel liner. Je kunt dit vlekkenpatroon herhalen op je wangen, maar voordat ik dat ging doen, bedacht ik mij dus dat het best wel handig is om nu eerst nog even de highlighter aan te brengen. Oh ja, en voordat ik het vergeet, het neusje is natuurlijk ook super belangrijk. Hiervoor kun je ook weer diezelfde gel eyeliner gebruiken en een klein kwastje. Afhankelijk
Afhankelijk van je outfit vind ik het altijd heel erg tof om dit ook aan te brengen op andere plaatsen van je lichaam. Zoals bijvoorbeeld je hals, je armen, je benen. Ja, je kunt het eigenlijk zo gek niet bedenken. Voor mijn lippen gebruik ik ook de Velvet Lip Lacquer in de kleur Cookie. Voor deze look vond ik de nepwimpers van Ardell echt, ja, een match made in heaven. Ze passen zo ontzettend tof bij deze look, omdat de puntjes dus paars zijn. Je hoeft geen nepwimpers te dragen, maar ik vind dit toch wel echt een hele gave toevoeging. Met mijn vingers breng ik nog wat glans aan over de lippenstift en diezelfde highlighter breng ik ook aan op mijn gezicht. Dan nog de finishing touch. Je kunt ervoor kiezen om nog wat snorharen te tekenen. Maar hoe tof is het om deze echte... Nou ja, bijna echt, want ze zijn van plastic. Maar om deze echte nep snorharen te gebruiken. Dat maakt de look helemaal af. Ik knip de haar hier en daar wel een beetje voor een realistischer effect. Maar kijk dan hoe tof is deze look. Dit is het. En je kunt natuurlijk iedere kleur kiezen die jij mooi vindt. Je kunt het ook gewoon met bruin of blauw doen. Nou ja, gewoon jouw lievelingskleur. Ik vind de look echt super tof geworden. En ik heb ook gewoon echte snorharen. Ik vind het zo leuk. Het kriebelt wel een beetje, maar het maakt de look echt helemaal af. Je kunt alle gebruikte producten in de videobeschrijving vinden. Heel erg bedankt voor het kijken. Ik vond het super leuk dat je er was. En hopelijk zie ik je weer bij de volgende video. Doeg!